So don't be afraid to let them show your truth. Hallo. Goedemorgen. Nou, galore. Ja. Welkom. Dank je wel. In mijn wondere wereld van drag. Maar vandaag ga jij het dus doen. Oké. Okay. En je ziet er prachtig uit. Dank je wel. Maar dat is natuurlijk niet handig voor drag make-up. Want dat wordt rommelig en glitterig en poederig. Oké. Okay. Zal ik me even omkleden? Heel snel. Nou. Zo, een stuk beter. Flesje wat daar ligt. Dit. Ja, dat is een soort huidlijn. En stiften maar. Maar altijd van binnen naar buiten, hè? We trekken de rimpels eruit. Dat is het idee. Niet dat je rimpels hebt. En je hebt echt nog nooit drag gedaan? Nee, nog nooit. Nee. Nee, het heeft me nooit echt getrokken, zou ik maar zeggen. Nou, ik snap niet waarom niet. Maar, Leg me eens uit. Wat brengt het jou? Ik vind, heb die transformatie altijd prachtig gevonden. Van hoe iemand kan veranderen van een man naar een fantasievorm van een vrouw. Ja. En het heeft me gewoon heel veel gebracht. Ik bedoel, als Sander word je niet gevraagd om in een club in Zwitserland in de VIP te zitten. Dat snap ik. En galore willen ze me al te graag daar hebben. Dus dat is wel natuurlijk een groot verschil. Maar de grap is dat jij, voor jou is het een soort uitlaatklep. Ja. En voor mij is het ook echt wel een beetje uit mijn comfortzone. Ik voel me wel heel erg kwetsbaar door dit te doen. Weet je, we maken er een grapje over, want het is participerende journalistiek. Maar ik zou dit nooit doen. Nee. Ik doe het nu echt speciaal, omdat ik dit wel en dan een zijn keer we wil nu proberen. Nou ja, voor jou, we komen natuurlijk op televisie. Maar over het algemeen, we zijn nu in een hele veilige omgeving. Je bent binnen. Niemand ziet het. Het is natuurlijk heel eng als je straks op straat... Hè, stel, we zouden ergens een borrel gaan doen. Dat zou ik echt niet durven. Dat is ook doodeng. Je wordt een pareltje van de nacht. Ja. Wat betekent Pride voor jou? Het vieren van de diversiteit. En het vieren van dat ik mag zijn wie ik ben. En niet zozeer in drag, want ik voel me gewoon heel erg prima als mezelf. Maar we blijven natuurlijk strijden. Ja, toch? Want het is nog wel nodig, vind je? Het is heel hard nodig. Ja. Waarom? Het feit dat ik niet fatsoenlijk, zonder uitgescholden te worden, in een tram kan stappen, zo, is waarom het nog nodig is. He, als er homo's in Amsterdam-Oost bespuugd en geslagen worden, dan is het nog nodig. Ja. En dat mag best met een feestje en met heel veel luid gefeest en kabaal en uitbundigheid. Nou, dan wordt het tijd voor je outfit. Chop, chop. Nou. Ja. Ik moet hier. Wat zit je nou te plukken? Nou ja. Wat vind je ervan? Hup, hup, hup. Hola. Het is een beetje hoog. All right, je wordt blond. Hoe voelt het nou? Ik vind echt dat ik... Fantastisch. Ja. Fantastisch. Nee, hoe voelt het nou? Nou, ik voel me wel een soort van klein beetje verlept. Maar ik weet niet, dat is omdat ik het natuurlijk zelf een beetje heb lopen. Verlept. Sorry, maar ik weet het niet. Maar ik vind hem, ja. En heb je al een dragnaam? Dini Dadel. Nou, Dini Dadel is geboren. Ja, toch wel? Voilà.